Yo, mensen van Almsnomenel. Wow. Echt, mijn hele computer ging even zwart. Holy shit. Yo, gasten van Almsnomenel. Mijn naam is Barend en leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe video op dit kanaal. Ja, vandaag ga ik eens weer terug naar mijn roots. Vandaag ga ik weer eens een game video opnemen. Ja, vroeger maakte ik dat natuurlijk heel veel. Ik heb Minecraft video's gemaakt, Call of Duty video's gemaakt, Terraria video's gemaakt, allemaal soorten game video's gemaakt. En nu ben ik weer terug met een nieuw spelletje. Ja, als fingerboarder, skateboarder, iemand die graag de extreme sports ervaart, is dit best wel een leuk spel om te spelen. Dit is namelijk het meest realistische skatespel wat er is. En zoals je kan lezen aan de titel is het Skater XL versus fingerboarders. Ik ga natuurlijk eerst even uitleggen wat Skater XL is, want het is echt een super tof spel, maar daar kom ik op. En waarom is het dan versus fingerboarder? Omdat ik dus heb besloten van, hey, is het nou leuk om een keertje een video te maken, dat mensen weer clips kunnen insturen en dat ik die clips ga doen in de game. Dat is dus in ieder geval het hele idee. Er zijn een aantal mensen die toffe clips hebben ingestuurd, dus wij gaan kijken of ik dat aan kan. Wil je dit nou ook een keertje en wil je dit nou vaker zien? Kom dan in de Discord, laat eventjes jouw clipje achter en wie weet dat jij in de volgende Skater XL versus fingerboarder zit. Gaan we gewoon gelijk naar het spelletje toe. En oh ja, ik ben nu trouwens aan het opnemen via mijn streaming software, want ik doe ook natuurlijk livestreamen, dat weten jullie alvast al. En zoals jullie kunnen zien, kan ik die mooie inzoom op mijn hoofd maken. Wat? Daar ben ik dan, in het spelletje. Ja, ja. En ik heb, zoals jullie kunnen zien, mezelf ook gemaakt in het spelletje. Ze hadden helaas geen zwarte hoodie met Almost erop. Maar ja, Almost moet er natuurlijk wel op. Daarom hebben we dus nu een Almost Normal. Of eigenlijk gewoon alleen maar Almost. Maar ik maak er Almost Normal van. Dus een grijs t-shirtje. En gewoon voor de rest wel gewoon de zwarte broek die ik aan heb. En witte schoenen, die heb ik ook. Hier hebben we dan het skateboardje. En natuurlijk van het merk Almost. Nou ja, dat is toch wel hetgene wat het dichtstbij komt van Almost Normal. Dit boardje wil ik trouwens echt heel graag in het echt. Alleen kan hem nergens vinden. Dat is echt heel jammer. Gewoon zwarte rip tape. Ze hebben geen Almost rip tape. Dus dat is wel jammer. We hebben gewoon de gekke independent trucks. En ik ben de laatste achtergekomen hoe duur die krengen zijn. Dat had ik niet verwacht. En we hebben boneswielen met de bones bearings erin. Zo, we zitten even wat hoger ineens. Maar dat heb ik expres gedaan. Want nu kunnen jullie zien wat ik doe op mijn controller. Want dit spel speel je met een controller. En zoals je kan zien, als ik ze ergens naartoe beweeg, dan gaan mijn voeten ook die kant op. En zo moet je dit spel dus besturen. En dat maakt dit een unieke skate-ervaring. En momenteel ben ik aan het skaten in midden in de stad van Los Angeles. En ik zal even kijken of ik hier een trucje op kan doen. Hoppa! Een backside boardslide to backside willy grind. Want hierbovenin zien we dus de trucjes die ik doe. En wij gaan dus proberen zo meteen om de clips van de kijkers die ze hebben ingezonden, om die ook te doen. Het is dus ook serieus lastig om manuals te doen. Eigenlijk om vrijwel alle trucs te doen. Voor een ollie moet ik mijn rechterbeen achter zetten. En dan doe ik een ollie. Voor een nollie linkerbeen naar voren doen. Dat kan je ook zien, hè. Ik moet hem naar voren doen. En als ik het dan samenvoeg, dan kan ik bijvoorbeeld een nollie kickflip. Of even de nollie heel easy. Of een normale kickflip. Dan moet ik het met mijn... Of een normale kickflip. En zo kan je dus allemaal trucjes doen. Zoals een hardflip, een treeflip, et cetera. Dat maakt het echt wel een leuk spel, want het is ook al serieus ook echt lastig om de trucs uit te voeren. Dus het is best wel een lastig spelletje. En zoals je kan zien, soms dan verandert je mannetje ook van positie. Moet je dat weer herstellen. En zo ga ik dus clipjes tegen elkaar opnemen. We hebben ook verschillende maps, dus het kan zijn dat ik in één keer op een andere map ben. Ik ga ook heel eventjes naar de Easy Day High School. Vind ik persoonlijk echt een superleuke map. En dit is niet de enige map. Je hebt namelijk ook heel veel community maps. En die kan je gewoon downloaden via Steam. Wat het ook wat chill maakt. Kijk, zoals je kan zien, ik heb hier een skatepark. Ik heb hier een straatje. Nog een skatepark. Laten we eens kijken of ik hier een grote treeflip van af kan halen. Zo, oké, dan gaan we voor die treeflip. En we hebben hem gewoon first try geland. Heel, heel nice. Wil je nou, zeg maar, snel je trucjes doen, dan druk je op driehoekje. Dan kan je je positie kiezen. En dan kan je bijvoorbeeld zeggen, hey, weet je wat? Ik ga... Oh, hier, dit is een toffe rail. Dan ga ik hier zo naartoe. En dan zet ik mijn mannetje hier neer. En dan kruis je. En dan kan ik zo, als ik op pijltje naar boven klik, kom ik weer hier weer. Dus zo kan ik heel makkelijk echt gaan om toffe tricks te doen. Gaan kijken. Oeh, dat lijkt me wel pijnlijk. Nu zie je dus ook hoe moeilijk het is om eigenlijk ook echt een trucje te landen. Ik heb echt hele moeilijke trucjes binnengekregen. Dus ik vraag me af. Het wordt een soort van skate. Maar ook weer niet, denk ik. Want ja, weet je. Sommige trucjes zijn gewoon niet mogelijk. Nou, dat is dan de backside boardslide eindelijk.
En zo gaan we dus kijken om de trucjes die ingezonden zijn, of het mij ook lukt in de game. Ik heb besloten dat ik 5 tries krijg per truc die ik ga proberen, zodat het toch een beetje eerlijk blijft. Want ik heb natuurlijk nog nooit in de game gedaan. En we gaan gewoon kijken of het wel lukt. Lukt het binnen de 5 tries, dan heeft de fingerboard verloren. Lukt het niet binnen de 5 tries, dan heeft de fingerboarder gewonnen. Wij gaan zien of de fingerboarder of de skater XL gaat winnen. Ik ben heel benieuwd. We gaan beginnen met Ayoub met een dubbele tray flip. Maar we gaan gewoon eens even kijken waar kan ik deze clip gaan doen. Ik ga het gewoon eens proberen om hier zo van de rail af te doen. Dan heb ik net wat meer ruimte om de lucht in de lucht te zitten. Dus misschien dat dat wel werkt. Oké, dan gaan we voor de hoge ollie. Dubbel tray flip, 50-50. Het was een enkele tray flip. Oké. Een enkele tray flip. Dat is nog niet wat we willen. Dus we gaan het gewoon nog een keer doen. We gaan even goed trappen. Oh, dit was wel een dubbel tray flip, maar geen 50-50. Oké, we komen wel in de buurt. Dus dit moet kunnen. Oh. Oké, we hebben denk ik een iets grotere aanloop nodig. Dus we gaan gewoon vanaf hier een grote ollie van die eerste sters afdoen. En dan gaan we voor die dubbel tray flip van die andere sters. Oké, dubbel tray flip. Oh, shit. Ik heb nu wel vertrouwen dat het wat makkelijker gaat lukken. Dat wel. Zo, komt-ie. Nee! Oké, Ayoub met een dubbel tray flip heeft gewonnen van de Skater XL. Op zich moet ik zeggen dat het ook niet een hele realistische truc is om te doen. Want we gaan natuurlijk wel gewoon proberen om de meest realistische trucjes te doen. En dan gaan we gewoon door naar de volgende trick. En dat ben ik. En ik heb een paar real tricks gedaan. Als eerst, zoals jullie kunnen zien, voor een 50-50 kickflip. En dat is op zich niet heel erg moeilijk. Ik ben even op zoek naar een goede rail. En ik heb de locatie gevonden waar we het gaan proberen. Hier gaan we eerst eventjes een trapje op kickflippen. Op het ollie bedoel ik. En we gooien... een frontside 5-0. Dat is niet helemaal de bedoeling, want we willen een 50-50. Een ollie op het trapje en een kickflip. Bijna. Dit is try 2. Dit is wel een goede reel trouwens. Ik heb hem een aantal reel trucjes ingestuurd, omdat dat niemand nog had gedaan. Hoppakee! En hij zegt 5-0, maar volgens mij is het gewoon 50-50. Ik ben niet heel erg bekend met alle benamingen van alle skate dingen, alle skate tricks. Dus word daar alsjeblieft niet boos over. Leer me het gewoon vooral. En dan kunnen we samen groeien in het weten van de tricks. Met reels is het gewoon boardside, backside, blindside. Weet ik het allemaal. Ik hou het allemaal niet bij. Oh shit. Oké, ik vind op zich wel dat ik hem met de 5-0 ongeveer heb gehaald op deze stairs. Het is niet helemaal gelukt, maar ik vind het eigenlijk best wel oké. Dan gaan we gewoon door naar de volgende clip. En de volgende clip is een kickflip op een manual box. Nou, dat is volgens mij best wel makkelijk, maar die gaan we ook zeker even doen. Ingestuurd door Daphne. Weet je wat? We gaan gewoon kijken of het me lukt om een kickflip naar manual en dan dit hele stuk en dan hier een ollie ervan af te doen. Dit wordt wel een lastige, maar we gaan het zien. Ik ga gewoon hier naar beneden, dan heb ik alvast in ieder geval wat snelheid. Zo. Kickflip, manual. Hoppa, en een kickflip eraf. First try, let's go. Oké, dat was een zieke clip. Daphne, dankjewel voor de kickflip op de box. Alright, en dan zijn we aangekomen bij de derde clip. En de clip van Duncan, zoals jullie kunnen zien, doet hij volgens mij een tray flip. Hier kan ik wat mooie snelheid halen. Oké, dit wordt echt een lastig trucje. Oké, dan gaan we de eerste keer proberen. En ik doe een frontside boardslide, oké. Dan gaan we nog even een keertje proberen. Volgens mij is dit ook niet te doen. Dit is gewoon niet te doen. Oh! Hey, ik weet niet of het goed was. Maar ik keur het goed. Ik keur het gewoon goed, want ik vond hem gewoon mooi. Ik vind het gewoon goed. Ik vind dat skater ik zelf gewonnen. Het was de second try, of third try, of misschien wel de vierde. Ik weet het niet, maar ik vond hem wel goed. Dus we gaan gewoon deze gebruiken en deze keuren we gewoon goed. Want, ja, anders dan verlies ik alleen maar met Skate XL. Oké, gaan we door naar de volgende trick. In de Discord hebben we ook mensen die echt heel goed zijn in fingerboarden. Zoals Gunfun777. Jona is ook echt super goed. Eigenlijk is sowieso iedereen die in de Discord zit fucking goed. Maar deze mensen die blinken er wel echt bovenuit. Ik heb hier een Nolly Tray Manual met een draai. Alleen dat zijn allemaal dingen die kunnen dan helaas niet in de game. Maar ik ga wel voor een Nolly Tray naar manual. Ik ga heel even gewoon wat meer rijden. Zodat we hem net wat harder kunnen, want ik denk dat het dan net wat makkelijker is om uit te voeren. We gaan voor die Nolly Tray Manual. Ik zie hier een goede pad. Daar gaan we.
Waarom doe je dit nou? Ik denk dat ik hier ga beginnen en dan ga ik daar op die schuine dingen ga ik de manual doen. Dan gaan we dan, hebben we gelijk snelheid. Gaan we een beetje schuin gaan we aanrijden. Nolly tray. Nolly tray flip. Oké, okay, ik kom in de buurt. Dit is try nummer 2. Dan gaan we naar try nummer 3. Oh shit, dat was try nummer 3. Oké, ik kom in de buurt, maar dit is toch wel een lastig trucje. Omdat ik hem perfect moet landen. Oké. Nolly tray. Shit. Oké. Ik denk dat ik hier toch nog te weinig snelheid voor heb. Maar kijken of het lukt als ik zo ga. Shit. Oké, Gunfun heeft met de Nolly tray flip to manual toch gewonnen van de Skater XL. Well played. Ik ga het nog één keer proberen. Dat was bijna een dubbel tray flip. Oké. Gunfun, well played. Volgende keer win je misschien ook wel. Stuur gewoon nog een keer toffe clips in. Het is altijd welkom. En dan gaan we weer naar de volgende trick. En zoals jullie kunnen zien is dit een tray flip tail slide en dan een shove it out. Ik weet niet of die shove it out gaat lukken, maar ik ga in ieder geval voor een tray flip tail slide. En shout-out naar Jona. Jona was de eerste die een clipje had ingestuurd, dus altijd super nice. Dan gaan we even kijken of dit gaat lukken. Ik ben benieuwd. We gaan gewoon voor die tray flip. Dit had ik dus net ook gewoon moeten zien, maar het maakt niet uit. Oké, tray flip. Dammit. Zo, dan gaan we iets omrijden. En dan gaan we voor een tray flip tail slide. Dus dan moet ik... Oké, wacht even. Dan weet ik wat ik moet doen nu. Oké, dan gaan we. Try 3. Let's go. En het is gewoon gelukt. Yes. Nou, dat vond ik een toffe trick. Ik heb geen shove it uitgeland, maar dat is volgens mij ook echt super moeilijk. Dus ik vind dat we gelijkspel. Ik geef het gelijkspel, maar thanks voor het sturen van de clip. En dan de laatste trick. Deze is van Woetroe. Ook wel Wouter. Dankjewel voor het insturen. En Wouter heeft op een heel klein oppervlakte een ollie erop gedaan en dan een kickflip eraf. Ik weet niet of het kan in deze game. We gaan gewoon kijken of het lukt. Gaan we op zoek naar een leuke plek. Of eigenlijk... iets van een prullenbakje of zo. Want daar doet hij het ook wel een beetje op. Misschien dat ik deze. Want hier loopt het wat af. Oké, we gaan dit gewoon proberen. Nou, dan gaan we gewoon er vol naartoe. En dan springen we erop op die manier. En dan moet ik dus nog een kickflip afdoen. Hop. Hij springt er ook eigenlijk overheen. En dan stopt hij. Dus ik weet niet of het mogelijk is. Ik denk dat dit eigenlijk een beetje een onmogelijk is. Misschien als ik er recht op af ga. Hey, oh shit. Oké, het kan wel. Een soort van. Het is niet... Ja hoor. Het was niet helemaal zoals het in de video was. Maar we zijn natuurlijk een beetje gebonden aan wat het spelletje kan. En het is gewoon gelukt. Skater XL versus fingerboard. Wil je nou ook dat ik jouw clip probeer in deze game? Is het een skateboard clip of een fingerboard clip? Het mag allemaal. Kom lekker in mijn Discord. Laat eventjes je clipjes zien. Laat sowieso al je tricks zien. Het is altijd super leuk om te zien hoe goed jullie zijn vergeleken mij. Alright, dat was een beetje de video voor vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vond het toch wel weer grappig om weer eens een game video te maken. Het is wel weer lastig. Ik moet wel weer inkomen, merk ik. Maar ik hoop dat jullie het in ieder geval leuk vonden. Thanks voor het kijken van deze video. En check trouwens ook nog de video van vorige week. 10 manieren om een kickflip te doen. Ik weet niet waarom, maar heel weinig mensen hebben hem gezien. En ga hem kijken, want het is een superleuke video, ja? Oké. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Zoals ik altijd zeg, like, abonneer, reageer. En tot de volgende keer. Later!